afgelopen jaren heeft een groot herstelplan plaatsgevonden in het 19e eeuwse landschapspark van Kasteel Duivenvoorde. Dat was na 175 jaar hard nodig, want de vitaliteit en ruimtelijkheid was sterk achteruit gegaan. Nu zijn de oude zichtlijnen op het omringende landschap weer hersteld. Er zijn nieuwe wandelpaden en bruggen gekomen, zodat de wandelaar echt kan genieten van deze prachtige, rustige groene plek hier in de drukke Randstad. Maar het werk is nog niet klaar. De tuinmuren van de Leidse tuin in het park zijn hard aan restauratie toe. En daarom is dit project gekozen als project 2016 van het Restauratiefonds Duivenvoorde. En als het helemaal gerealiseerd is, hopen we dat er weer lijfruit tegen de tuinmuren kan aangroeien. Ik sta hier in de Leidse tuin. De tuin is ommuurd, wat het een hele luwe plek geeft. Maar de muren zijn in slechte staat. Ja, hier staan we dus bijvoorbeeld bij een slecht gedeelte van de muur. Je kan zien dat de weersinvloeden hebben er echt effect op. Bijvoorbeeld hier kan je bij de tuinmuur goed zien dat die dakpannen, verschillende dakpannen, los liggen. En vervolgens regent dat dus ook in en komt op een gegeven moment het metselwerk ook los te liggen. Ja, en dit behoeft eigenlijk geen verdere uitleg. Dit stuk muur is zo slecht dat je de stenen eraf kan pakken. Het metselwerk is verdroogd en door de weersinvloeden gewoon heel slecht geworden. We staan hier nu aan de buitenkant van de muur. Van de Leidse tuin. En ook aan deze kant is te zien dat hij in slechte staat is. Ik zal een paar voorbeelden laten zien. Als de muur hersteld is, dan willen we ook weer opnieuw lijfruit gaan telen. Langs deze muur die perfect op de zon gericht is en waar die vroeger ook voor gebruikt werd. In zijn totale lengte van ruim 100 meter. Maar eerst moet de muur hersteld worden. Eerst moet die waterdicht zijn. Draag uw steentje bij, word vriend of begunstiger van het Restauratiefonds Duivenvoorde. Of geef een incidenteel bedrag. Meer informatie vindt u op onze website www.kasteelduivenvoorde.nl. Hartelijk dank voor uw bijdrage.